Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Beste wensen nog, de eerste van 2024 bij optredens van Rihanna, Oes, de band Sipke en we gaan de hardcore in met de skaafsessies. Er is hoop voor morgen, al zie je dat niet. En maak je zorgen, voel je verdriet. Tijden komen die beter zijn. Al durf je dat niet te dromen, er komt een dag zonder pijn. Er is licht in het duister. En er is een weg door de mist. Als je heel even luistert, laat ik je zien waar dat is. De zon zal weer schijnen, ook voor jou. Je hoeft het niet te begrijpen, nee. Ik wil dat je vertrouwt. Er is licht in het duister. En er is een weg door de mist. Als je heel even luistert, laat ik je zien waar dat is. Zoek geen reden om te leven, want jij bent de reden. Zoek geen reden om te leven, er is je leven gegeven. Zoek geen reden om te leven, want jij bent mijn reden. Oh, zoek geen reden om te leven, er is je leven gegeven. Er is licht in het duister. En er is een weg door de mist. Als je heel even luistert, oh heel even luistert, laat ik je zien waar dat is.
Ja, dat weer het eerste live optreden van Noorderwien in dit hier. Oes, Hitze, ja, fantastisch artiest, geweldige jongeres. Straks praten we nog een piep van me. Want ze komt mijn album uit en mijn eigen singles, dus er zit wel een mooi verhaal achter. Maar dat straks verderop in deze uitsturing. Aanzien ik even een sfeerreportage hoe Caspar, die speelde in Paradiso in Amsterdam. Weer een fantastisch concert en ja, daar kwam een dream van hem uit. Maar eerst maar even uit of we toch wel live muziek houden, een mooi evenement. Daar willen we even reclame voor meidje. Jay Visser, mooi dat je best welkom. Ja, super bedankt dat ik hier mag zijn. Ik hou een poster, maar meidje maar even reclame. Wat wordt het feest? Zeker, dit is de tweede editie van het scholenfeest. Dit is een mega scholenfeest. Dit is de wintereditie, hè, want de winter is nu winter. Dus is allemaal wat, we hebben wat anders bedacht, zeg maar. Ja. Prutwinter trouwens. Nou, zoiets. Ja, maar, ga door. Ja, laat ik het zo zeggen. Ik ben van House of Talents. We organiseren dit samen met Studio Gila en Neushoorn. Omdat wij vinden dat er veel te weinig voor jongeren is. Weet je wel, geen feest. Jongeren willen ook natuurlijk iets doen. Is jou het Friesland saai ontworpen? Nee, dat niet. Oh. Nee, er zijn genoeg dingen. Maar het kan beter. Het kan zeker beter en daar zijn we nu mee bezig. We hebben heel veel leuke projecten. We hebben in Studio Gila maken we muziek met jongeren. Allemaal talenten, dus zie je hier ook allemaal op. Allemaal lokale talenten. Echt waarvan je misschien later wel zegt van... weet je wel, Die hakt nog zien op dat feest. Juist, ja. Precies dat. We hebben ook headliners zoals Glenn Fontijn. Die is ook wel bekend bij de jongeren, TikToker. En hij is ook bekend van het nummer DNA bijvoorbeeld. Met zijn producer Mats. En doen hartstikke leuke dingen. Maar hij is ook heel veel bezig met het geloof in God, et cetera. Dus ik volg dat ook wel. Ik vind het ook heel interessant om te zien. Heel veel respect voor deze jongen. Daarnaast hebben we ook Gino Nine. Hij is ook bekend van het nummer Trapagas. En Carousel, die is net uitgekomen. Echt superleuk nummer. Die raad ik ook iedereen aan om te luisteren. En ook heel mooi dat hij wil komen. En ja, op deze manier proberen we de jongeren toch nog een beetje... die vibes te geven van, weet je wel, het kan allemaal nog. Het moet ook, want ja, jullie mogen dit gewoon niet missen. Nee, een beetje loltrap in het leven, toch? Ja, en daar ben je jong voor. Dat is het toch ook? Ja. Zo gaat het. Is de hele Neushoorn het podium of doe je het alleen in de grote zaal? Ja, we hebben de grote zaal. De vorige editie was ook helemaal uitverkocht, zeg maar. Los dat het wel gratis is. Dus je ziet heel veel jongeren in- en uitlopen natuurlijk. Hè, want ze mogen eindelijk een keer weg. Het is een 18-min feest. Geen alcohol. Dat gaan we natuurlijk allemaal niet doen. We hebben een heleboel mensen in de zaal en in Neushoorn... die ook een stukje beveiliging doen. Die iedereen goed in de gaten. Dat was een veilige sfeer creëren. Hè? Juist. Maar ook een leuke sfeer. Ook dat ze tussen de locals... Dat ze echt een beetje worden... Dat ze warm worden ontvangen. Dat vinden wij belangrijk. Dus we zijn wel het voorbeeld voor het natuurlijk. Het is vergees, maar ze wel bespreken? Maar ze een kaartje bespreken of zo? Of kun je er gewoon heen gaan? Je kan er gewoon heen. Het is van 6:30 s'avonds tot 11 uur s'avonds. De vorige keer was het tot 12, want toen zagen we al jongeren een beetje slaap vallen bij het podium. En ze hele telefoon geven, want ze wilden natuurlijk de beste shot hebben. Dus nu van 6:30 tot 11, gratis entree. We hebben natuurlijk wel gastenlijstplekken. En we raden gewoon iedereen aanwezig op tijd bij. Vorige keer was de rij hartstikke lang voor de deur. Dus zorg dat je op tijd erbij bent. En dit mag je gewoon niet missen. Tof, dat is weer 18 januari, Neushoorn. Het grote squalfeest. Ja, de jonge jeugd versieren dek hun feestjes. En daar maken we graag reclame voor. Ook in het hier wordt Noorderwien onbelangrijk. Hij zei het al even, Neushoorn zal helemaal in teken staan van dit fantastische feest. Jay, dankjewel, succes. Ja, heel erg bedankt weer. Hartstikke mooi. Goed, wij gaan terug, want ja, hoe live muziek sprutsen. Het wie grote droom van Caspar. Wiebe Caspers en zijn mooie muzikale, ja, wat is het project? Het is eigenlijk een hele verste vorm die dit er een jong had. Hij woonde als een keer in Paradiso optreden. Dat kreeg hij voor de koor. En ik maak deze sfeerreportage. Wait for me. Stay on the lookout down the sea. Shake off the water when I'll be washed and free. Often the river has drowned me so often. I was thrown to the ground of our fought and lost. I promise it won't take much longer. I promise I'll come out strong and alert. Op drums, Daan Slachter. Ja, Paradiso, het is... ja, ik heb er geen woorden voor.
We waren hier vanmiddag al, dat was al geweldig. Met publiek is het nog leuker. Nee, het is zo bijzonder om hier te staan. Al die mensen die hier gestaan hebben. Eleanor Rigby picks up the rice in a church where a wedding has been. Lives in a tree, always at the wind. Wait for me. Stay on the lookout down by the sea. I'll shake up the loads when we wash them. Het is al laat, ik zou naar bed gaan. De verleiding laat me nog even staan. De alcohol vermoeit mijn lichaam. Maar er is iets wat me wakker houdt. Haal ik nog een drankje of ga ik weer met lege handen naar huis? Het wordt vast weer een herhaling van datgene dat me wakker houdt. Maar wat als ik het toch kon zeggen, waar laat ik me dan heen brengen? Dit is niet wie ik ben, ik verwachtte toch echt dat ik wist. Als de connectie mist. De barman geeft zijn laatste rondje weg. Voor degene die nog niet willen gaan. Dus ik dans als soort avond, jongens. De vonk mij niet meer overslaat. En ik lijk te vermijden wat voor me staat. Ik weet wel dat dit niet zo hoort te gaan. Maar goed, we blijven allemaal op zoek. Maar wat als ik het toch kon zeggen, waar laat ik me dan heen brengen? Dit is niet wie ik ben, ik verwachtte toch echt dat ik wist. Als die connectie mist. Betekent dat ik leer. Maar wat als ik het toch kon zeggen, waar laat ik het dan heen brengen? Want dit is niet wie ik ben, ik verwachtte toch echt dat ik wist. Als die connectie mist.
Toffe band, ja, jonge talenten. Samen even in de studio van Noorderwien. Sipke, onthoor die namen. Ik geloof dat het op de social media mij haatletters schreeuwen mast. Even, mooie Nederlandstalige muziek dus. En ik zou zeggen, go for it. Dit hier, mijn heel soort live muziek. Jawel, in al die nieuwe afleveringen van Noorderwien. Onderhoorn mij de dame die je nice mist. Ze gaat thuis live spelen. En ten de eerste keer dat ze hier is. Rihanna, mooi dat je bent. Welkom. Dankjewel. Hoe is het? Wat zei je? Hoe gaat ie? Ja, goed. Ja, prima. Ja, nee, maar druk met muziek. Ja, hartstikke druk. Ja, ik ben druk bezig een album op te nemen. En er staan nog een paar mooie concerten op de rol. Dus we blijven wel bezig. We zitten in hier, 2025. Maar Ja. hoe wie het 2024 het hier voor jou? Hoe kijk jij terug op dat jaar? Veel ontwikkeling geweest. Ja, veel ontwikkeling geweest. Veel geschreven, veel gearrangeerd. Opgetreden. We hebben een prachtig optreden gehad in het Baron Theater. Was echt fantastisch. Dus ik kijk met een heel goed gevoel terug op het muzikale jaar 2024. Treden jullie alle met z'n tweeën op? Of is het ook wel eens met een grotere band erbij? Dat wisselt wel eens. Maar dit is wel een steady basis aan het worden. Ja. Johan, hè? Ik moet me even voorstellen. Ja, Johan Veldhuis. Ja. Ja. Album. Wat het verhaal van het album? Schrijf je hem zelf? Schrijf je hem met Johan? En is het een soort conceptalbum? Of is het allemaal losse liedjes bij elkaar? Het is op dit moment nog een algemene presentatie van Rihanna. Ik schrijf de muziek, maar Johan heeft wel een grote bijdrage in het arrangeren ervan. En hij produceert ook mijn album. Wat is het verhaal wat je wil vertellen? Het verhaal gaat eigenlijk over mens zijn in al zijn facetten. Over liefde op heel veel verschillende manieren. Dus niet alleen de romantische liefde, maar ook zielsverwantschap. Liefde die je kan voelen en connectie met een hogere macht. En over verbinding met alles om ons heen. En dan moet je heel ruim denken. De muziek, met andere woorden, is voor jou spiritueel? Of moet ik het in een ander hokje duwen? Of mag ik het nergens in duwen? Nee, eigenlijk liever nergens. Nee, nou daarom. Het heeft spirituele aspecten. Ik ben diep gelovig, dus ik voel ook een hele sterke connectie met degene zijde. Maar we zijn ook mens en ook in de natuur en alles om ons heen is connectie, is goddelijkheid. En mens zijn is daar onderdeel van. En de muziek die jij maakt, is daar een antwoord op? Of is het juist de vraag misschien wel? Nou, als we het antwoord zouden hebben, dan... Nou ja, ik kan me voorstellen dat je muziek ook gebruikt als een soort uitdaging naar je luisteraars. Van kom maar mee en bedenk maar en voel maar wat je zelf wil. Ja, een gevoel is heel erg belangrijk. Ik wil mensen echt in het hart raken. Erkenning bieden, troost bieden. Maar ook met sommige nummers aan het denken zetten. Met het schrijven, want dat is vaak soms ook heel praktisch. Hè? De noot erbij, een akkoord erbij. Hoe doe je dat qua sfeer in je hoofd? Ik bedoel, je probeert een heel verhaal te vertellen. Ja. Maar schrijven is soms ook heel simpel met nootjes spelen. Hè? Hoe combineer je dat? Nou, eigenlijk denk ik meestal niet vanuit akkoordschema's. Maar ga ik gewoon spelen op mijn harp of op de piano. Puur op gevoel? Ja, eigenlijk wel. Ja. En dan mag Johan het een beetje organiseren. Zo is het. Ja. Maar dat houden we onder ons. Orde in de chaos. Nou ja, ik heb me wel verstand dat het heel belangrijk is dat er iemand is die... jij zweeft misschien alle kanten op. En dat er iemand is, we gaan het zo doen. Ja, soms is het wel goed om ook knopen door te hakken. Want dan heb je 100 opties die allemaal heel mooi zijn. Ja, het is nooit klaar, hè? Nee, er komt een album nooit af. Dus ja. Heb je toch iets van een planning voor dit jaar? Heb je al enig idee wanneer het album uitkomt? En heb je al een titel? De titel is gewoon Rihanna. En we streven ernaar om het deze lente af te krijgen. Maar aangezien wij er beide van overtuigd zijn dat kwaliteit belangrijker is, nemen we liever meer tijd als dat nodig is, dan dat we het afraffelen om maar voor de zomer het af te hebben. Kan ik me iets voorstellen. Je gaat ook live optreden. Er staan er nog data die misschien leuk zijn om nog even te vernoemen? 26 januari spelen we in de Kloosterkapel in Sibranda-Hoers. Prachtige locatie. Hele mooie locatie, hebben we ook heel veel zin in. En op 8 februari spelen we in het Papageno-huis in Lemmer. En dat is eigenlijk opgezet door Jaap van Zweden, Stichting Papageno, om autistische jongeren te helpen. En ze hebben nu 2 huizen in Nederland waar ook woongroepen zijn voor autistische jongeren die daar ook werken. En in Lemmer hebben ze daar een prachtige kerk verbouwd waar concerten gegeven kunnen worden. Dus daar gaan we heen. Het steen helemaal erin. Maar
wij lieten ze eerst net gaan, voordat ze hier in onze studio optreden had. Dit is live in Noorderwien.
those years you guided me so I could find my way. How long your love had sheltered me. You held me high, you held me high. A harbor holding back the sea, so I could find my way. So let me give this dream to you upon another shore. So let me give this dream to you each night and evermore. Yet only time keeps us apart. You held me high, you held me high. You're in the shadows of my heart, so I could find my way. You held me high, you held me high. So let me give this dream to you upon another shore. So let me give this dream to you each night and evermore. A thousand dreams you gave to me. You held me high, you held me high, and all those years you guided me, so I could find my way. So I could find Ja, hoe sfeervol was het haar? Fantastisch, wat een zangeres. Rihanna of Rihanna, het is maar kijk hoe ze het uitspreken wordt in ieder geval. Een mooi muzikaal verhaal in ieder geval. Ze komt mijn album uit en ze zit nog een aantal keer optreden. Dus, nou goed, van Rihanna, nee, ja, Rihanna. Bij deze dus. Is de stap maar iets naar de band die hem super alleen maar spelen zo'n ha. Met dikke letters, maar even sinds mijn haarletters keer schreeuwen als Sipke. En voor de goede Sjogger, Sipke wie les met zijn broer, toen kwamen ze met ja, Engelstalige rock and roll muziek, maar het is Nederlandstalig. Sipke, hoi. Ik ben van alle markten thuis. Ja, hè. Nou, vanaf het droege haakje, stel even de band voor. Nou, hier hebben we natuurlijk Gijs. Ja, Gijs van Duin. Ja. Dit is Pablo van der Hulst, ook wel Gurbe. Ja. Daar hebben we Teun Polderman en achter de drums zit Dante. Hoe kom jij bij Gurbe? Ja, ik ben onbekend met Fries, dus ik heb gewoon een naam gekregen om een beetje te mengen hier. Ja, veel Frieser wordt het niet met Gurbe. Ja, precies, ja. Ik heb gewonnen. Ja, mooi hè? Ja. Hoe zit het nou met die Frieske roots? Nou ja, ik kom gewoon uit Haas natuurlijk. Ja, je oude zeun, hè? Ja, zo is het, ja. Je pruttelie krijgt nog maar bij roze zwijn. Nou, ik probeer eigenlijk niet Harlingers te gaan, want dan ga ik misschien wel allemaal fouten maken. Ja, goed. Dan horen we het zo. Hey, wat is dit een project? Is dat een verste band? Hoe maakt dit zien? Ja, dit is het laatste jaar van mijn
mijn studie. En ik heb deze fantastische jongens leren kennen op mijn studiejaren op het conservatorium in Haarlem. En ik heb op een gegeven moment mijn eigen soloproject opgezet. Met mijn eigen werk, mijn eigen verhalen. En deze band die heeft het als geen ander weten te vormen naar echt een fantastische 5-koppige rockband. Waar ik het heel fijn vind dat er echt een soort van emotie samenkomt. Tegelijkertijd met echt best wel met een beetje ballen. Ja, maar dat vind ik. Er zit er echt een hele persoonlijke touch in die teksten, Biggelix. En toch zit je er gewoon een heerlijke nederpopband te beuken wat dat betreft. Dus dat hij hem bewust zou combineren wel. Ja, op een gegeven moment wel. Ik ben wel eerst begonnen, daar was ik ook eerst met Gijs als singer-songwriter. Maar ik merkte gewoon vooral mijn voorliefde voor rock. De Foo Fighters is een groot voorbeeld. En ik wou dat eigenlijk veel meer gaan combineren, omdat ik dat eigenlijk ook nog helemaal niet vind hier in Nederland. En echt een rockband van deze tijd in het Nederlands. De nummers, had je dan alleen eens kunnen of met de hele band erbij? Deze EP heb ik wel zelf geschreven, ja. De volgende EP, over het algemeen schrijf ik de nummers wel zelf. Alleen de vertaling naar de instrumentatie, daar helpen deze jongens wel goed mee. Ja. Was mijn Sipke de wereld in, om het zo maar zo te drukken? Nou, de wereld, ik denk niet dat ze overal Nederlands kunnen, maar misschien Suriname. Het zou je hebt nog een beetje Vlaanderen. Hè? Oh, Vlaanderen. Je kunt nog richting België. Hè? Wie weet. Allah. Het zou wel leuk wezen, maar ik wil eigenlijk heel graag dit jaar popronde gaan doen. En wanneer wordt dit uitgezonden? Want we spelen volgende week in Groningen. Noem de datum maar even. 16 januari spelen we in Groningen. Ongeacht even wanneer we het uitzenden. Want het is tegenwoordig van alles en overal radio en televisie. Ja, goed, maar waar precies? Werkende kracht dan. En vervolgens gaan de nummers op de aankomende EP... die ga ik de komende maanden uitbrengen. Connectie is net uitgekomen. En de EP-release komt ongeveer ergens eind mei. En die ga ik ook in Haarlem vieren. En daar ga ik een kleine tour aan vastplakken. Oké. Ja. Nog van alles van plan dus. Zeker, ja. Ik zit niet stil. Zijn er nederpopbands die jou prikkelen, die jou inspireren? Momenteel is Higo echt wel een groot voorbeeld. Die doen het heel vet. Maar ik haal ook best wel veel inspiratie uit de juiste oude nederpopbands zoals Raccoon en De Dijk van vroeger, De Scene, van Dikhout, Bluff. Dat vind ik wel vet. Maar nu hebben we Sipke. Nou, zo is het. Pak de wereld in, jongen. Goed, ik ben blij dat ik ze ha. Nog één vraag. Want, wie heeft dit kledingsvoorschrift bedacht? Of hebben jullie allemaal het verkeerde wasmiddel gebruikt? Ik heb net gehoord uit de studio dat dit voor de wederopstand staat in het geloof. Dus nee. Nee, ik heb dit zelf bedacht. Als je kijkt naar de cover art zie je ook die kleuren terugkomen. Dat petje en dit. Dus dit is eigenlijk een beetje de levende versie van de cover art. Speel live, Joet in Noordwien. Sipke! Weer een bladzijde verder, het eind van mijn hoofdstuk. Oh God, het gaat zo snel voorbij. Als een voetbal door mij vooruit, komt alles bij mij terug. De scherven brengen rust en geluk. Oh. Want jij houdt mij vast, jij houdt mijn herinnering in stand. En als ik het allemaal weer zie, dan komt alles naar boven, die nostalgie. Sluit de achterdeur maar zachtjes en laat hem op verkeer. Want dan kan je nog altijd terug naar hier. Waar alles staat op de plek waar het stond. En ik weer aankom op hetzelfde perron. Ik ben niet meer bang dat vroeger mij weer grijpt. Want ik weet dat het altijd hetzelfde blijft. Oh.
oké, door de wind doe jullie mee. Jij houdt mij vast, jij houdt me herinnering in stand. En als ik het allemaal weer zie, dan komt alles naar boven, die nostalgie. Want jij houdt mij vast, jij houdt me herinnering in stand. En als ik het allemaal weer zie, dan komt alles naar boven, die nostalgie. Want jij houdt mij vast, jij houdt me herinnering in stand. En als ik het allemaal weer zie, dan komt alles naar boven, die nostalgie. Yeah! Lieve toekomst, ik heb zoveel te vragen. Het voelde als mijn huis, maar het was slechts een begin. Ik ben er nog niet uit. Ik weet nog steeds niet waar ik heen ga. Vormde een besluit, maar waar naartoe? Dus mijn lieve toekomst, zeg het nou. Weet je wat ik soms wel eens mis? Wiskunde en geschiedenis. Ja, weet je wat ik soms wel eens mis? Een duidelijk verhaal. En dat er iemand mij de richting wees, nu ik zelf mijn eigen huiswerk geef met de hoofdvraag: waar zal ik later zijn? Want mijn moeder die vertelt me dan dat de goede weg lang duren mag. Maar waar vind ik dan die richting van mijn reis? Ja, oh, mijn lieve toekomst, zeg het nou. Ja, oh, mijn lieve toekomst, zeg het nou.
Ja, nou generatie muzikanten hier in de studio. Ben ik hartstikke blij mee en dat blijf ik dwang gewoon in dit jaar 2024. Sipke, en zijn Nederlandstalige teksten. Dan denk je, ja, die heb ik eerder jongen. Hij wie je lessen met een Engelstalige rockband. We blijven nog even in Nederlandstalige sfeer, want de dame in IJsmie, die ken ik al een behoorlijke tijd. Ja, ze komt eigenlijk, ja, ze had wat Frieske linken, maar dat vertelt ze straks zelf wel even. Ik ken haar als Marloes, maar ze treedt op als Oes. Leuk dat ze best. Welkom. Wat een tijdje verlien. Dankjewel. Ja, het is heel lang geleden, maar ik ben blij weer terug te zijn hier in Friesland. En we helemaal los met de muziek? Ja, helemaal los. Ik heb tijdens corona natuurlijk iedereen wat minder muziek gemaakt. Toen ben ik een jazzopleiding gaan doen. Was superleuk. We hebben wat jazzdingetjes gedaan. Zitten in een combo samen. Dat vond ik wel tof trouwens. Ja, dat is ook wel heel lekker. Maar het ging toch ook wel weer kriebelen om zelf liedjes te schrijven. Dus ja, we zijn weer los. De eerste 2 singles zijn nu uit en mijn debuutalbum komt eraan. Kijk, daar gaan we aan hoe praten. Eerst even hoe Borman. Waar is dit? Waar is mij nou? Frank Wolf uit Amsterdam. Oké, uit Amsterdam. Dus dat Fries, dat wordt hem... Nee, het Grunnings ook nog niet? Ik kan het wel een beetje verstaan, maar ik spreek het zelf niet, helaas. We gaan jou een cursus geven. Dus hij is met de corona had het al wat stillijn. Toen had je inderdaad wat jazzdingen dingen. Nou toch maar weer Nederlandstalig, zitten in, noem maar eens screwen. Ja, nou ja, ik zie het zo. In je moedertaal, ik in ieder geval in mijn moedertaal, kan ik me het best vertolken, zeg maar. En alle liedjes zijn, ja, ik zie het een beetje als, weet je, als je op vakantie gaat, heb je toch die bolletjes met sneeuw erin die je kan schudden. Ja, en elk liedje is ook een soort souvenirtje uit mijn leven, weet je. Het past uit een bepaalde periode in mijn leven en het helpt mij om dingen te verwerken, maar ook om dat je iets hebt waardoor je dan, als je naar luistert, kun je dan terugdenken. Dus ook om positieve dingen een soort plekje te geven. En dat gaat het best in het Nederlands. Dus dat al in of kost bij hem? Ik schrijf de tekst en ik kom vaak met een melodie. En dan komt hij en dan bedenkt hij de akkoorden erbij. En hij produceert de liedjes ook verder. Oh, sorry Frank. Ja. Dus alle muziekcredits gaan naar Frank. Ja, dus je mag echt een hele muzikale band dus. Ja, zeker, zeker. En we hebben ook een soort van familieband, want hij is de partner van mijn nicht. Nou, dus zo kennen we elkaar. It's a small world. Ja, after all. Ja. Listen nog even uit, hoe zit het met Friesland? En ja, hoe zit het daar? Nou ja, ik heet Marloes Pieksma. Frieser kan het niet. Mijn opa, die komt uit Harlingen. Oude Zeun. Ja, mijn oma uit Groningen, dat dan wel. En ik ben opgegroeid in Houwelwijk. Ja. En op mijn 18e ging ik het huis uit en toen ging ik naar Groningen studeren. En inmiddels woon ik in het pittoreske Almere. Kijk. Ja. Oh, want ik meen dus toen heen wist in Greens, maar er best wel wat troffen. Nee. We zijn naar Almere verhuisd vanwege het werk van mijn partner, et cetera. Ja. Maar het is lekker centraal in Nederland. Dat is fijn. Het is wel praktisch, ja. Behalve als je naar Leeuwarden moet. Maar staan we voor. Eerst nog even praten. Singles, 2 uurtjes en een album. Is dat het hele jaar eigenlijk, de planning? Of was het toch meer plan? Ja, we hebben nog meer plannen. Nou ja, dus het album komt uit, maar we gaan dat ook vieren. We doen een kleine album-release tour. En we staan vrijdag 14 februari met Valentijnsdag. Staan we in Neushoorn. Ja. 14 februari, viert het net. Hoe heet het album? Had het al een titel? Jazeker, Overhoop. Oké. En met een spatie ertussen. Oh. Ja. Nou, die komt dus uit. Streamingchesten, promotourke. Ja. Volle bak los dus. Zeker, ja. Dus volg me op social media als je dat leuk vindt. Who's That Girl? En dan ga ik je op de hoogte houden. Ja, goed zo. Er is dan hier noemen we dan Hart. Ja. Wat is het verhaal van dat nummer? Het verhaal is dat ik soms wel eens moe word van me leuker voordoen dan dat ik me eigenlijk voel. En dat heb ik op het werk, dat heb ik op het schoolplein als ik de kinderen breng. Hè. Altijd als iemand vraagt hoe gaat het, zeg je... Hartstikke goed, ja leuk. Goed. Ja. En soms denk ik wel eens, het gaat helemaal niet goed. Nee, ik ben chagrijnig, ik heb mijn dag niet. Ja, en dat gevoel, dat mag er ook zijn. En daar gaat het liedje over. Ja. Live in Noordwien. Kissen volg je dus op internet. Oes. Zowel op de streaming als op het sociale media kanaal. Live in Noordwien. Wie ben ik wanneer ik mijn ogen sluit? Zie ik hetzelfde als ik in de spiegel kijk? Wat ik zeg is niet wat ik bedoel. Ik lach wel, maar dat is niet hoe ik me voel. Ik lach wel, maar dat is niet hoe ik me voel. Emoties kleuren het leven, zoals verf van schilderij. En muziek een lege kamer, dus zing maar mee met mij. Over het leven, over feesten, over onrecht en verdriet. Over nachten door gaan halen met je allerbeste vriend. Over strand en verre landen,
sterk bent, het maakt niet uit. Maakt niet uit wat. Maakt niet uit wat, als je maar zingt vanuit je hart. Hoe is mijn mooie masker ontstaan? Wat zit eronder als ik het er nu afhaal? Wat als ik mijn gevoelens laat zien? Dat is geen beeld dat de schoonheidsprijs verdient. Emoties kleuren het leven, zoals verf van schilderijen. En muziek een lege kamer, dus zing maar mee met mij. Over het leven, over feesten, over onrecht en verdriet. Over nachten door gaan halen met je allerbeste vriend. Over stranden, verre landen, over haar en over hem. Over wie je echt wil zijn als je groot en sterk bent. Het maakt niet uit, maakt niet uit wat. Maakt niet uit wat, als je maar zingt vanuit je hart. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ik laat mijn stem nu horen, schrik van het geluid. Stiekem voelt het lekker, dus ik zing het uit. Ik laat mijn stem nu horen, schrik van het geluid. Stiekem voelt het lekker, dus ik zing luid. Over het leven, over feesten, over onrecht en verdriet. Over nachten door gaan halen met je allerbeste vriend. Over stranden, verre landen, over haar en over hem. Over wie je echt wil zijn als je groot en sterk bent. Het maakt niet uit, maakt niet uit wat. Maakt niet uit wat, als je maar zingt vanuit je hart. Oh, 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 oh. Ja, mooi om Oes weer even in de studio te hebben. Het wie een tijdje stil, Roenom Har. En gelukkig pakt ze het al weer op. Komt dus een album uit. En ze maakt nog steeds hele mooie versjes in het Nederlands. Nog even een oer naar something completely different. Misschien hebben we er al eens wat vergeten binnen de Sunday en de Skaaf-sessies. En de dame hier naast me, Annemarie Lindenboom, die weet er volle meer over. Want die ben er al vaker geweest. Er is een nieuwe Skaaf-sessie. En naar deze meneer ziet ze van Haal, oftewel, daar madness, alles met de krijgen. Maar lees eerst even uit, Annemarie. Wat is het precies, de Skaaf-sessies? De Skaaf-sessies, het idee daarvan is dat ze elke keer een orenvorm van muziek en witkeus mijn wanden combineert. En de eerste keer hebben we dat met hele klassieke pianisten en rappers die de tweede keer met een doom metal band en klassieke Frieske dichters. En nou, mijn Frieske dichters, hardcore producers en koren. En dat heet de hardcore editie. Ja, geweldig man. Hoe kwam je hem erop? Of wie dit gewoon een logisch vervolg? Ik doe dit altijd samen met Abel de Grefte. Die zie je het net, want die is ziek, helaas. Het eerst. En wij bedenken elke keer wat oors. En ik zei, goh, het zou wel leuk zijn om iets met elektronische muziek te doen. En mijn vriend, die zei, oh, wist je wat leuk is? Hardcore, mijn koren. Dus toen... zij stond steen. Dus eigenlijk zo'n idee die het in de hoeskamer ontsteert. Ja. En hoe komt het bij die Borman uit? Daar kwam ik via mijn vriend, want die zit in die wereld. En die zei, wist je waar Thomas Vreetje? Ziet ze, ik ziet ze net. Dus, ziet ze zo'n legend, hè, dat wist? Ja, maar het is crackers bij de metal net echt mijn wereld. Dus ziet ze hier van mij helemaal nee. Begin dwarm vriepen. Maar is er een best. Ja, ziet ze even in historisch perspectief. We doen best al heel lang actief in de muziek als MC. 30 jaar. Unbelievable. Ja, 30 jaar. Ja. Dat schiet op, hè? Ik herinner elke dag, want ik wijn in jou met mijn hoentje. En dan kom ik bij een heel mooi sporthaldel. En dan is ook een prachtig graffiti kunstwerk. Daar zit die naam op, hè? Ja, mooi, hè? Ja, we shout-out to Demo One, die het dat maakt voor mij. En dat vind ik neer dat neer wordt zetten en dat het er ook nog staat. Ja, vind ik echt heel mooi. Ja. Hoe leeft de muziek? Ik heb het idee dat er wel een enorme revival aan de gang is. Nou ja, het is eigenlijk nooit weg geweest. Laat ik daarmee beginnen. Maar het piekt weer wat, hè? Het is wel weer wat meer in zicht, laat ik het zo zeggen. En
Dat komt ook gewoon omdat je nou vandaag de dag wat nieuwere stijlen hebt. Hester hard techno, nou, die leunen toch wel heel erg wel op het verleden van de gabber een beetje. Hè? Dat vinden we heel mooi. Daardoor komt er ook weer een hele nieuwe, jongere generatie. Die komt weer wat meer, zeg maar, in het zicht bij wat wij ooit deden. Dus ja, het is wel weer wat meer in het zicht. En dat komt natuurlijk ook een beetje door Joost. Die het daar natuurlijk ook wel een beetje wat aan bijdraagt. Een beetje behoorlijk. Ja, zeker wel. Ik ben Peer Tel, maar toch, het had wel indruk gemaakt. Ja, zeker ook. En het leuke is, die jongen nou, dat is niet iemand die gebruikt dat voor eigen gewin, maar hij houdt er ook echt van. Kijk, en dan maakt het niet zo gimmick, maar dat maakt het juist wat serieuzer. En wat dat dan gaat, heeft Joost een goede dienst bewezen. Wat hast u gedaan met dit project? Nou, wat heb ik eigenlijk gedaan? Ik ben benaderd eigenlijk om een stukje vertaling te brengen, denk ik, tussen als wel de Friese dichters en de hardcore producers. Het is natuurlijk wel zo dat wij een wat andere soort muziek hebben. Het is bij oors vaak wat korter en ook wat strakker. En met ook allemaal net wat meer in het gereel. En de uitdaging lag eigenlijk om, zeg maar, de ziel van de dichters, om dat mooi te laten flowen over die hardcore. En ik denk wat dat betreft met deze kunstenaars is dat aardig goed lukt. En dat is eigenlijk een beetje mijn rol geweest. Ik was daar wat overzichtelijk in en ik kon hier en daar wat advies geven en wat dingen wat dichter bij elkaar brengen als het misschien niet even helemaal duidelijk was. Ja, en uiteindelijk hebben we een prachtig product gekregen hier. Ja, ik vind het fantastisch goed. Ik geef aan ik live hier in deze studio een pad van mij krijgen in ieder geval. Even naar jezelf, 2024, wat moet dat brengen? Nou ja, sowieso zit ik dit jaar... Het is een beetje old school worden, bro. Maar dat wordt erbij, dat komt niet aan, hè? Ja, ik ben er geen oude lul. Dat is het. Maar dat maakt ook helemaal niet uit. Het is hartstikke mooi, toch, dat we er nog steeds het mogen doen. Dus, we're still going strong. Still going strong. Nou, dit jaar komen er wel een aantal mooie dingen aan. Vandaag is toevallig net een nieuwe track van me uitgekomen, samen met Dr. Peacock, The Future. Dat is de single van mijn nieuwe album. Mijn nieuwe album die komt uit 31 januari. Dus ja, daar kan ik nou toch wel even meteen even de aandacht op vestigen. En dan dit jaar, ja, 30 jaar The Mouth of Madness. En daar wil ik wel wat aandacht aan besteden. Er zijn wat dingen waar we over spreken. Ik hoop een mooi feest te geven. Waarbij ik toch mijn hele historie wat kan laten zien. Hè, vanaf het begin tot en met, zeg maar, wat ik vandaag de dag doe met Dr. Peacock. En nou ja, dat moet ik wel mooie dingen willen. Daar wil ik ook DJ Uzi, die natuurlijk ook hier uit Leeuwarden komt, wil ik er ook bij betrekken. En dan, nou ja, we zien het allemaal wel. Maar er komen heel mooie dingen aan. Het wordt gewoon weer een mooie hier. Het wordt een mooie hier, inderdaad. Waarom naar de skaafsessies? Annemarie, straks praten we mij nog een aantal mensen niet mee die in haar. Even in concreto, je zette dit op YouTube, er komen clips van. Wat doe je er nog meer mee? Ja, het zit inderdaad, er zijn live registraties. Daarom heet het ook de Skaaf-sessies. Het wordt live in Skaaf opgenomen, in het Oude Theater. Die staan al op YouTube. En we willen er nog heel vaak mee optreden. Dus als je nou denkt van, god, dit is leuk voor mijn festival, dan kan het boekt worden. Ja. Straks hoe en wat, want Annemarie bloedt even steen. We gaan eerst even naar een van de optredens, Joert, in deze studio. Ja, het betere hakwerk. En daar word ik wel heel erg blij van mij. Jamie Hendricks, live in Orwin. Alleen in mijn waanzin kan ik wijntje. Als meme-speler maak ik morgens voor de veiligheid, op plakken dat net weer. Doet de zwaar mijn tinten mij aan, sliep ik op een groen in het washok van de camping. De marmeren vlier veelde net minder vertrouwd als alle andere plakken dat ik me delij. Alleen in de waanzin van mijn ziel kan ik op reis. De zielen varen mij op een gekte in mijn holle. Ziel varen mij op een gekte in mijn holle.
Holland. Gekte in mijn Holland. Ze zongen zeemanslieden, maar die dronken matroos. Ze versoepen mijn brein, hult die chippen, maar stadig. Ja, betere hakwerk. Zeg maar even in Noorderwind. Daar word ik heel blij van persoonlijk. Maar goed, dat is ik smaak natuurlijk. Het jouwt energie. En ik vind het heel erg tof hoe ze met die skaafsessies zo aan de gang binnen. Wat Annemarie al even vertelde. Het is eigenlijk de derde editie al. En ja, in dit geval is het hardcore. Dus hij is alleen een keer wereld met jippen. Maar had zelf wel eens erop door? Of hoe zit het eigenlijk? Nou wel. Ja, hè? Ja. Had je het waarderen leerd? Ja, ik had zeker waarderen leerd. Ja. Als je de productioneel nog wat waarderen, of is dat deze borman? Dat is het deze bierman hier, ja. Wat is het een aparte manier van produceren, dit soort muziek? Ja, het is een hele mooie manier van produceren. Maar ik had het net zelf geproduceerd. We hadden 3 producers in Jernaam. En ik ga samen met Abel van Clownmind de vertaalslag maken tussen de hardcore en de dichter. Is dan echt het studiodeel. Dus de mix, de master, of in ieder geval de voorbereiding daarvoor. Dus echt die kwaliteit wat stevig. Wordt daar de grootste uitdaging bij? Iets meer ritme, timing en nou ja, dat moest hij noemen. Zeg maar het moet beuken. Het moet echt steen en dan moet je een beetje rond in de mix houden zodat die vocal er goed erheen komt. En het koor eromheen. Dus het stiert maar die kick. En daarna is de boel wat er omheen valt. Ja, maar ik denk prodo mensen die het show denken, dit is simpel, maar dat is net zo. Nee, er zit een heel soort techniek achter. Want het moet kloppen, hè? Ja, zeker. Het moet echt kloppen, ja. Hoe die Fries kvier er nou? Wat zeg je? Ja, je hebt het in het Fries gedaan. Ja, geweldig. Hoe was dat? Ja, heerlijk. Ja, ik wou het altijd al een keer leren op een of andere manier. Maar het kwam er maar niet van. Nee. Dus toen dit project langskwam... Ik wist nog niet dat het over hardcore ging. Maar toen dat er dat was de tweede verrassing. Oh, ik was zo gelukkig. Ja, ik werd echt heel blij. Ja. En dus alles kwam samen. Want die combinatie van muziek en spoken word... en in dit geval behoorlijk pittige muziek... dat ligt je dus wel? Ja, ik hou sowieso heel van gabbencultuur. Maar dat ik ooit onderdeel daarvan zou mogen zijn... dat had ik nooit durven dromen. Dus, ja, goed, een heel gabber compleet. Ja, super. Ja, heel mooi project. Ga je nog meer mee doen? Of is dit het wel even qua project? Ik hoop zeker dat hier meer in zit, inderdaad. Dat we wat Annemarie net al zei... dat we hier nog wel op andere plekken mee kunnen optreden. Nou, die Borman, Lil Pier, ja, we kennen elkaar. Maar koest toe al die hardcore gevoelens of net? Ja, ik heb sowieso best wel tijdje nooit dacht om iets meer hardcore te doen. Maar dat het op deze manier op je paard kwam, wie wel mooi. Ja. Dus dat scheelt. Is dit voor Dijk ziekje? Tekst, ritme, hoe past iets? Ja, eens wel. Want ik kreeg dus ik kreeg eerst zelf een tekst. En toen kreeg ik later de beat weer om, maar die paste net op die beat. Want die beat is te heftig. En toen dacht ik, weet je wat, ik probeer gewoon poëzie te schreeuwen soort van op die beat. Dus ik heb echt specifiek op deze beat schreeuwen. En toen kwam er een stukje tekst uit hoe het gaat over bier drinken, zeg maar. En dan gaat het steeds weer elke week is dan weer een nieuwe cyclus. En dan steeds meer gaat er in die leven kapot, zeg maar, onder drank. Dus ja. En zij is het wat gong met de tekst en de beat. Ja. Top, man. Nice, douwen. Die stijl is rauw. Het gaat door groen. Het gaat door heel confronterend op een oren manier. Ze komt het oer. Had hij speciaal een zocht of had hij inspireren door de muziek? Wat wie de bedoeling voor die? De hardcore muziek, dat is vaak samples. Wat hoorde samples en dan in één keer knalt de beat erin. En toen dacht ik van, ik probeer gewoon 24 zinnen te screwen die op zichzelf al hut genoeg binnen. Om daarna de beat erin te laten klappen. Ja, dus de toon van de zin net nog gewoon past eigenlijk. Ja, zo het mogelijk is, maar ja, op de muziek
aanpassen. Ja. Nou, dat is natuurlijk muzikant, maar toch, dit is toch weer even een oorritme als het misschien wend wierst. Ja, maar ik vind het echt lekker. Ja, hè? Ja, heel fijn. Ja. Prachtige klint trouwens, mooi oranje judo-pak. Slaat dat op de tekst? Ja, Boeddha's Brekhammer, boeddhistische kleuren, judo-pak, vechtsport. Ja. En het boeddhisme wat samen. Ja. Er was toch heel wat projecten bij de kop, hoor, maar ik kan me voorstellen dat deze wel heel leuk is, hè? Ja, echt fantastisch. Ja, heel mooi. Dit maar even live, hè? Eigenlijk wel. Ja. Ze binnen te boeken. Skaafsessies. Even concreet, clips komen op YouTube. Ik ben er al. Die ben er al? Ja. Ben je al je klaar? Ze zijn al je klaar. Hoeveel in totaal? 4. Ja. Ja, en misschien ook nog wel leuk om te nemen, die Just Nou Net. Maar dus de producers, maar ik het koor. Dit is een 10-koppig, 12-koppig koor. Bijwest van Christel Schoonbeek, onder leiding van Christel Schoonbeek. Op de live-opnames, Just hun ik. Mij zien de brilletjes op zelfs. Hoe is het makkelijkst te vinden op YouTube? Martien, tikken gewoon Skaafsessies? Skaafsessies. SCH, hè? Ja, SCH. Ja, net op zien liever als met elkaar. Nee. Een geweldig project. Zie je vooral op YouTube. En waar wit in Kwartnek nog live ergens op een podium. Fantastisch project. En een mooie afsluiter van deze Noorderwien. Goed naar weekend. Grapjes, lachten, poetstek de vlam. Channel die hele budget kamer. Liep de machette, poets het kanon. In eer, het lief, meteen als de rond. Laat het pistool, wit op de bok. Verzoek de band, release de rot. Laat de F-16 in de remleiding droog. Beriet de bliksem in de Rottweiler los. Rottweilers los. In de Rottweilers los. Rottweilers los! Jij het bejammer! Het is de tijd van Boeddha's Brekhammer! Het is de tijd van Boeddha's Brekhammer! De dag van het oordeel is jongens. De dag van het oordeel is jongens. Het is de tijd van Boeddha's Brekhammer. Het is de tijd van Boeddha's Brekhammer!
Night is over now. Goodbye, moonlight, starlit heavens. Find your way home. See the dewdrops on the grass, ever beautiful and pure. Day is dawning, summer morning. Light is all around, it will help you throw doubts away and find your way home. Feel the sun rays on your skin, walk on, laugh, dance and sing. Day is dawning, summer morning. Winter's far away, goodbye snowflakes, starlit heavens, find your way home. Feel your fingers in the sand, hear how birds sing through the land. Day is dawning, summer morning. Ja, een boy die elke dag onder was hij nog de vlieg totdat zijn baas is toen hem zei dat hij een orenbaan die ziek doet. Hij die christen te pak bracht toen echt normaal mee functioneerde. En in die kan hij nog wat de dag dat de buurt ik begon. Ik begon. Ik begon. Ik begon. Oh oh. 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 Op de kies die doppelt dinsdag en de waas, je breekt de week. Op de toos je karaoke en vreet is het oké. Dan op sneur is er reis helemaal geen reden om te soepen. Maar dan is toch iedereen vrij, dus veel tijd zich geroepen. Op snij wordt alles uitgebreid, na bepraat worden. Dat duggen ze uiteraard net zonder een kaartfuske. Op de man, je ben ik blank, dus praat ik even kus mooi niemand. Dan begint er na je weekend, maar compleet dezelfde ziekte. Even wat. Pieken terug met stro, oh oh. Ik iemand je no, oh oh. Jou wordt op zijn kop, oh oh. Jou wordt op zijn kop, oh oh. Jou wordt op zijn kop. Ik dank je zin me in een baan. Natuurlijk, ik zag geen heel toe voor een vrouwtje. Van ben al hier en dan heb ik dat nog maar één wachtje. Deze man, je feel like me zo fucking kut, ik wil verrooien. Natuurlijk, ik dank je zin me in een baan. Natuurlijk, ik zag geen heel toe voor een vrouwtje. Van ben al hier en dan heb ik dat nog maar één wachtje. Deze man, je feel like me zo fucking kut, ik wil verrooien.